Welkom vandaag bij Lockdown Live. Lockdown Live presents het Quarantaine Orkest, New Clash Collective en wij tweeën. Kletskop. In de tijden van de lockdown zijn wij elke week een huiskamerconcert gaan organiseren. Elke week live te volgen via Facebook, via Zoom. En daar krijgen we heel veel leuke reacties op. Vooral ook heel veel muzikale reacties. En ik denk de 9e of 10e editie, toen hebben we mensen gevraagd om mee te spelen met een specifiek liedje. Dat is de Itamar Vrijlag. En daar hebben wij een backing track voor gemaakt. En vervolgens een gezamenlijk video-orkest gemaakt. In totaal hadden we 15 inzendingen. En vandaag staan we hier met 42. Want eigenlijk kwam het vanuit twee deelnemers zelf, die zeiden het zou zo leuk zijn om elkaar te kunnen ontmoeten. Want ook alle muzikanten kennen elkaar niet. Dus, nou ja, zo gezegd, zo gedaan. We zijn een plannetje op gaan stellen. En vandaag, 12 september, staan we hier in het Zuiderparktheater. En hebben we nog meer, veel meer mensen gevraagd om mee te doen. En zoals ik net zei, nu met 42. Dus we laten er een feestje van bouwen. Ik heb nooit kletsmer gespeeld en ik wilde daar graag ervaring mee krijgen. Dat was voor mij een eerste keer. Nou, ik zeg altijd, muziek is medicijn. En muziek brengt mensen bij elkaar. Jong, oud, middelbaar. Dat maakt allemaal niet uit. Hoe ervaar je het om met de kinderen te spelen? Het is echt altijd heel erg leuk. Waar kom je vandaan en wat speel je? Ik kom uit Spoorwijk. Okay. En ik mag hier nu contrabas spelen. Okay. En dat vond ik wel een uitdaging om juist met de video mee te doen. Ja, ja. En daar de baspartij op in te spelen. Oké, nou dag, hartstikke bedankt. Nu krijgen we er iets heel speciaals bij. Namelijk het Stadsorkest. Groot applaus voor het Stadsorkest. Zij voegen zich bij het quarantaineorkest. En het komende lied is Separosam. Het is een Hongaars lied. En het is een liefdeslied. Kijk even of je de liefde erin kunt horen. Thank you.
Wij gaan door naar het Stadsorkest. Daarna doen we nog een keer wat met het Quarantaineorkest natuurlijk. Dus het komt helemaal goed. En dan geef ik even het dirigeerstokje over. Dat is leuk. Muziek is een soort combinatie van gevoel en ritme en bewegen. En, ja, dat doet iets met het gemoed en het gestel. Ja. Voor mij is muziek maken met andere mensen is het eigenlijk het mooiste wat je kan doen. Dus als je je goed gevoel wil hebben, moet je vooral met andere mensen muziek gaan maken. Ja, ja. Dat is het best mooiste wat er is. Wij gaan het laatste liedje, dat doen we ook meteen met z'n allen. Daarachter zit het New Klezmer Collective. Even, hi. Ja, nu kan ik jullie aanwijzen. Ja, precies. En dat is, ja precies, ook nog een applaus. Ja, ze gaan zo nog apart spelen hoor. Daartussen dus twee rijen quarantaineorkest en daarvoor stadsorkest. En dat doen we dan met z'n allen. En dan gaan we Uske Dare Gider Iken gaan we voor jullie spelen. Dat is, daar worden sommige mensen nu al heel blij van. Ja, precies. En ik heb er gewoon heel veel zin in. Dus geniet ervan. Thank you.
Dames en heren, jullie krijgen een kwartiertje om even bij te kletsen hoe fantastisch dat dit was. En dan komt er gewoon nog meer. Dus geniet ervan en tot zo. Nou ben jij de docent, dus, maar je zal ongetwijfeld die vraag ook wel eens aan kinderen stellen. Wat betekent muziek voor jou? Verbinding met jezelf, met je emoties, met je gevoel, maar ook met elkaar. Het is natuurlijk heel, dat zie je hier ook heel sociaal belangrijk, ook bij het stadsorkest. Dus verbinding is op sociaal vlak heel belangrijk. En je leert ook heel veel mensen kennen op die manier. En vaak als je met mensen gespeeld hebt, kan je ze ook veel makkelijker met ze praten en communiceren. Ik heb mijn enthousiasme krijg ik van het samenspel. Ja, ja. Dus in mijn eentje doe ik eigenlijk bijna nooit wat. Dus ik heb die uitdaging nodig van die mensen. Nou ja, ik dacht lekker even, die koffie die wil mijn huid ook wel hebben. Het was alleen nog wel heet, dus het spreekwoord hete koffie, dat is toch wel terecht. Je hebt wel in ieder geval iets om aan terug te denken, zo, ja. Toen ik jong was, heb ik in een orkestje gespeeld als pianist. Op deze leeftijd die mijn kleindochter nu heeft. Dus dat is eigenlijk een ontzettend leuke herkenning. Ja. Even wel nog voor deze hele groep en ook voor jullie. Ik vind het heel speciaal dat we dit kunnen organiseren. Vanaf maart, wij zijn muzikanten. Ik ben ook nog muziekdocent. Vanaf maart staat mijn leven qua werk gewoon stil. Dat is allemaal niet zo erg. Ik vind wel een oplossing en ik maak genoeg leuke muziek met mensen. En dat komt allemaal wel goed. Maar het feit dat we hier 42 mensen op een podium samen kunnen laten spelen met publiek in de open lucht. Allemaal coronaproof. Dat vind ik echt fantastisch. Dus dan mag ik even een groot applaus voor het Quarantaine-orkest. Lekker een beetje meeklappen en het zonnetje kwam mooi door en iedereen op het podium, dat vond ik toch wel heel leuk. Ja, precies. Ik ja. was heel erg blij dat ik weer gewoon wat kon doen en daar waren we ook echt even naar op zoek. Ja, ja. En vooral live muziek dan. Ja, ik was echt even weer op zoek gewoon van ik wil weer wat doen. Ja, ja. Maar er was eigenlijk niks. Een paard had niks en de strandtent hadden niks en de Schouwburg had niks leuks. Okay. En toen kwam ik uit, dacht ik, nou, dat zei het Parktheater best buiten. Ja. Misschien hebben die wat. En die hebben iets heel leuks. En toen zag ik Lockdown Live en toen dacht ik, ja, dat lijkt me nou echt leuk. Okay, prima. Gewoon samen, hè. Die lockdown was toch ook wel zwaar en vooral eenzaam. Ja. En nou is het weer lekker samen buiten.
Kijk, naar de andere. Begonnen met het oergevoel en hoe beschrijf dat het? Ja, ik weet niet. Toen ik heel klein was. Ja? Hoe klein was je? Geen idee. Oké. En ik zeg zo'n viool of een eindelijk instrument en ik wil altijd meedoen en spelen en leren. Dus ja. Oh, wat leuk hoor. Dus dat herbeleef je opnieuw? Ja. Met die kinderen? Ik heb hele mooie muziek gehoord. Was echt prachtig. Dank jullie wel allemaal. Dit was het Lockdown Live Quarantaine Orkest. Jullie kunnen allemaal nog een drankje halen. En we hopen dat we niet nog een keer in de lockdown gaan. Maar misschien gewoon nog een keer een orkest vormen. Hartstikke fijn dat jullie er waren. En een hele fijne avond. Hartstikke goed.